De deuren van het Rijland College werden maandagochtend weer geopend voor leerlingen. Rector Bas van Rooyen is blij met de nieuwe bedrijvigheid binnen de schoolmuren. Ja, dat is echt supergoed. Dus net vanochtend ook met mijn collega's over dat wij het weer heel leuk vinden dat de kinderen hier weer zijn. En het is weer mooi ook om de collega's weer tegen te komen. En er moet leven zijn op een school, dus dat is nu weer helemaal op orde. Er is wel veel gebeurd om het mogelijk te maken. Ja, we hebben echt het C-gebouw weer in gebruik genomen. Hè. Dat stond leeg. Dus daar is bijvoorbeeld de grote aula helemaal ingericht nu voor de examenleerlingen. Dus dat zijn 2 grote lokalen geworden. Ja, daarnaast moesten alle tafeltjes uit elkaar. De bewijzering op de grond, de wegbewijzering. Overal moet worden aangegeven waar mag ik wel in, waar mag ik niet in. Dat moet je allemaal goed op orde hebben. En gelukkig konden we dat in 3 dagen voor elkaar krijgen. Dus daarom zijn de kinderen er nu ook weer. Ja, hoe is dat gelukt? 3 dagen klinkt heel kort. Ja, hard werken. Mijn OOP, de ondersteunende diensten, hebben echt heel hard gewerkt door van alles en nog wat te verplaatsen. Daarnaast moeten ook docenten weer hun lessen wat aanpassen, dus die zijn ook druk bezig geweest. Al met al waren we wel vanochtend helemaal klaar om het weer te starten. Ja, en ik begreep dat in eerste instantie veel erop ingericht is om de examenleerlingen in ieder geval weer een volwaardig lesprogramma te bieden. Hè? Ja, die zijn volledig op school, dus die krijgen weer 100% fysiek les, zoals we dat noemen. Kinderen die ziek zijn of in quarantaine zitten kunnen nog wel steeds alles online volgen. Maar in principe zijn de examenleerlingen tot hun eindexamen hier weer helemaal 100% op het Rijland. Ja, en er zijn ook mogelijkheden voor de leerlingen die bijvoorbeeld achterstanden op hebben gelopen om die in te halen, geloof ik, of niet? Ja, in de middag draaien we daar een speciaal programma voor. Dus we hebben het rooster wat aangepast, zodat we toch in de middag die ruimte hebben. En leerlingen die wat achterlopen of die zeggen van ik heb wel moeite met de motivatie, kunnen extra gesprekken krijgen. Dus we hebben geprobeerd zoveel mogelijk voor die kinderen maatwerk te leveren. En hoe is dat de online lessen gegaan de laatste tijd? Ja, het is vooral wennen voor de kinderen. Hè, want het belangrijkste voor hun is dat zij samen met anderen kunnen werken en kunnen leren. Maar ook hun docenten echt kunnen spreken. Maar de online lessen, dat begint te wennen. Hè. Dus na een jaar corona-onderwijs, zo noem ik het maar even, kunnen we wel zeggen dat we dat al helemaal op orde hebben. Elk lokaal is nu uitgerust met camera's en met geluidsinstallatie. Dus dat werkt eigenlijk wel gewoon. En nu maar hopen dat iedereen kan blijven. Ja, we hopen dat iedereen zich netjes aan de regels houdt. En dat we de leerlingen hier kunnen houden en dat we dan straks weer helemaal open kunnen. Maar ja, daarvoor hebben we allemaal toch wel even het spuitje nodig, de vaccinatie. En we hopen dat dat zo snel mogelijk gebeurt.